Ik zegen de goddelijk van onze God. Door de genade van God. Dat u en mij vandaag hier zijn. Slapen en opstaan is niet een gewoonte. Vele mensen zijn vergaan. Geliefden. Wat zijn we meer dan hen? Maar God heeft ons genade gedaan. Wij leven door de genade van God. Sluiten wij onze ogen in de aanwezigheid van de Heer. Wij zullen tot de Heer bidden. Tendre Père Dieu Tout-Puissant. Vader almachtig. Te recommander moment capital entre tes sentiments. Wij verlaten deze moment in uw handen. Tu belle die présence Seigneur dans la carte nabi son zambé. Wij roepen uw aanwezig aan in depuis jusqu'à la fin Seigneur. Van begin tot het einde. Wij verlaten het in uw handen. De Bijbel zegt. Poussé par le Saint-Esprit. Geleid door de Geest. Que les hommes ont parlé la part de l'Éternel. Dat de mensen hebben van u gepraat. Père de gloire. Vader van heerlijkheid. Wie ben ik u in de tegenwoordigheid van uw kinderen? Seigneur, Heer, ik verneder mij zodat u zelf opgeheven wordt, zodat u zelf verheerlijkt wordt. U bent degene die een boodschap heeft. Spreek uw woord. Spreek een woord in het leven van één persoon die hier is. U heeft het leven. Geef ons het leven. Zet de fundamenten in ieder van ons. U heeft de gedachten. Laat uw gedachten één zijn met ieder van ons. In de naam van Jezus. Elke geest die ongeloof brengt. Elke geest van negatieve gedachten. Ik jaag het weg. Alle geest van afleiding. Van slaap. Dat het mogen onderdanig zijn. Door het woord van God. In de naam van Jezus Christus. Heer, sta op en spreek een woord. Ik weet, Heer, dat u iets tot ons zal vertellen. Uw woord zal iemand helpen in deze plaats. Laat de heerlijkheid en eer tot u terugkomen. In de naam van Jezus Christus. Zo bid ik. Amen. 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 Alléluia. Amen. Que Dieu vous bénisse tous. Mogen de Heer ons allemaal zegenen. Oui, nous sommes toujours dans le sujet de la perfection. We zijn nog steeds in ons. Ik moet weten hoe ik moet wandelen. Ik zeg iets. Wij hebben dat gelezen in de Bijbel. Dieu n'appelle pas les parfaits pour devenir encore parfait. God roept niet de mensen die al perfect zijn om nog perfect te worden. God roept alleen maar mensen die nog niet perfect zijn, zodat hij zelf hun perfect kan maken. God zoekt de zondaars. De mensen die hem nog niet kennen. Die mensen die niet gezien worden door de wereld. Die de wereld ziet hun als niks. Deze zijn de mensen die God roept om hun perfect te maken. De perfectie zal niet vanzelf komen. En het komt niet snel. Het neemt tijd. Wij zeiden, la perfection est état d'être parfait devant l'Éternel. De perfectie is dat u perfect moet zijn aanwezig van uw God. Is de kwaliteit van een man qui a tout en lui. Die alles in zich heeft. U bent echt iemand die God vreest. U wilt niet dat uw leven zomaar geleid wordt. Geliefde. Geen enkele wet zou u willen veroordelen. Want Paulus zei, er is geen veroordeling voor de mensen die in Christus zijn. Ja, geliefde. Uw eigen dingen doen verkeerd. Deze dingen kunnen u dan veroordelen. Alléluia. Amen. C'est à toi maintenant de choisir. Het is aan u om te kiezen. Ou bien Zambé ou bien Makambuan. Of u God wilt of uw eigen dingen. Il y a deux chemins. Er zijn twee wegen. Le chemin de la vie et le chemin de la mort. De weg van het leven en van de dood. Een kind van God moet gaan kiezen welke weg u zult volgen. Toen God ons heeft geroepen, dat
Dat is een proces. Hij wil u en mij perfect maken. Hij wil ons goed voorstellen en goede mens maken. Een persoon die goed te voorstellen is. Dat de mensen in u zien. Dat u serieus bent. Dat ze zien in u de goddelijkheid. De mensen van de wereld kunnen bewijzen dat u van God bent. C'est ça la perfection. Dat is de perfectie. Halleluja. Vele mensen kunnen dat niet onderscheiden. Maar luister geliefde. Niemand is perfect. Niemand is rechtvaardig. Maar God roept u. En hij zal u zelf gerechtvaardigen. Alléluia. Amen. Mocht de Heer geprezen zijn. Total in Romains chapitre 8 verset 30. Wij lezen in het boek van Romeinen 8:30. Tot la présence en Zambé. Laten wij opstaan naar de aanwezigheid van de Heer. Romains chapitre 8 verset 30. Romeinen hoofdstuk 8 vers 30. Et puis Jérémie chapitre 18. En dan gaan we naar Jeremias 18. Verset 1 à 10. Vers 1 tot 10. Avant de compter dans 3 des versets voordat wij deze vers gaan lezen. Ik zal vragen aan pastor Thierry. Verset chapitre lobby. Om de hoofdstuk van gisteren te herhalen. Philippiens chapitre 3. Filippenzen hoofdstuk 3. Et verset 12 jusqu'à 14, même 15. Vers 12 tot 15. Philippiens chapitre 3. Filippenzen 3. Verset 12 jusqu'à 15. Vers 12 tot 15. Nous lisons de Jésus, Philippiens 3, 12 à 15. Courir vers le but. Je ne prétends pas avoir déjà atteint le but ou avoir déjà été conduit à la perfection. Mais je poursuis ma course pour m'efforcer de le saisir, car j'ai moi-même été saisi par Jésus-Christ. Non, frères et sœurs, je ne pense pas l'avoir déjà atteint. Mais je fais une chose. J'oublie ce qui est derrière moi et je me lance vers ce qui est devant moi. Ainsi, je cours vers le but afin de gagner le prix que Dieu, par Jésus-Christ, nous appelle à recevoir d'en haut, plutôt d'en haut plutôt. Nous tous qui sommes adultes dans la foi, adoptons ces comportements. Cependant, si vous vous comportez autrement, Dieu vous éclairera à ces sujets. Parole de l'Éternel, Ephésiens. Matthieu, appelle en Zambé. De roeping van God. Wanneer God u roept om u perfect te maken, vous serez parfait. Jullie zullen dan perfect zijn. Nu bent u nog niet perfect. Maar wanneer God u roept, u bent nog niet perfect. Maar u zult het worden. Niet door uw eigen wil, maar door de wil van God. De Bijbel zegt, degene die God roept, God zal hun zelf gerechtvaardigen. Dat wil zeggen, God zal zelf iets van u maken. Zodat u volmaakt kunt worden. Alléluia. Amen. Voilà. Dit y a perfection. En dat is de doel van de perfectie. Als je dat kunt onderscheiden, dan zult je zeggen, nee, ik ben niet perfect. Het is God. Wanneer God u moet dan de regels volgen. Ga niet te snel. Dat u kunt het. Dat u zegt dat u heilig bent. Dat u zegt dat alles gaat met u. Dat u zegt dat u geen zonde hebt. Geliefde, niemand is zonder zonde. Laat God zelf u perfect maken. Er is alleen één persoon die de perfectie heeft bereikt. Jezus Christus. Geliefd in de Heer. C'est pour cela que nous devons suivre le modèle de Jésus-Christ. Daarom moeten wij Jezus volgen. Jésus-Christ is een model voor jou. Jezus Christus is een voorbeeld voor u en mij.
Als je de handen van God wil zien, als je de heerlijkheid van God wil zien, dat God u beschermt, u moet dan wandelen volgens de wil van God. God laat ons toe om te doen wat goed is in zijn aanwezigheid. Ik kan niet zeggen dat alles goed gaat met mij en dat u slecht is. Geliefd in de Heer. Wij moeten Paulus herinneren. Paulus was heiden bij de heiden. En Paulus heeft toen kunnen overwinnen. Wij moeten niet ver van de heiden zijn. God heeft deze mensen ook nodig. Zodat hij hen perfect kan maken. Zodat hij hun kan gerechtvaardigen. En broeder zei, in hun kerk ze zijn heilig. En andere broeders zijn niet van God. We maken heel veel fouten. Il y a une seule personne qui est sainte, Jésus-Christ. Er is alleen één persoon die heilig was, is Jezus. Dépendons de Jésus-Christ. Wij zijn allemaal afhankelijk van Jezus. Apostel Paulus Moi, je n'ai pas encore arrivé. Ik ben nog niet aan toegekomen. Ik ben nog niet toegekomen. Maar ik probeer. Ik probeer. Afin que j'arrive. Zodat ik kan komen. Mon but. Zodat ik mijn doel kan bereiken. De la vocation quoi? Céleste. Van de roeping, van de hemelse roeping. Amen. Amen. Essayons-nous, frères et sœurs. Wij moeten proberen, geliefden. Tu n'es pas encore arrivé. U bent nog niet gekomen. Ik ben nog niet gekomen. Maar u moet uw voeten zetten. Ga. Loop met de Heer Jezus. Luister naar het woord van God. Vrees de Heer. Amen. Alléluia. Amen. Geliefde, wij moeten serieus zijn in de dingen van God. Want er zijn heel veel vieze dingen gekomen. Want mensen willen de Heer niet vrezen. En sommige mensen hebben ook de Heer gevreesd. En ze zijn hoogmoedig geworden. Ze zeiden, jullie zijn van de zonde. Geliefd in de Heer. Ik zei dat een heiden of een tollenaar en een fariseer, ze waren in de tempel, ze waren in het bidden. Het was als een uitdaging. Ja, laten wij even kijken als de Heer ook geliefde, we moeten niet uitdagen met dingen van God. Want God kijkt naar uw hart. Als u hem werkelijk dient, ga niet huichelaar doen. Ga niet zomaar spuiten. Ga niet zomaar hoofddoeken doen om mensen te beïnvloeden. Nee. God kijkt hoe u wandelt. God kijkt naar uw hart. Alléluia. Halleluja. Geliefd in de Heer. Dieu va te redresser. God kan u recht maken. Dieu va te réparer. God kan u repareren. Mais commence à toi-même. Maar begin met uzelf. Om uzelf te onderzoeken. C'est pour cela parce que le livre de Sophonie chapitre 2 verset 1. Want in het boek van Zephaniah 2:1 zegt. La Bible dit. De Bijbel zegt. Examinez-vous. U moet uzelf onderzoeken. Nation sans pudeur. Dat is een generatie die al verdoofd is. Avant d'arriver la colère de l'Éternel. Voordat de wraak van de Heer komt. Entrez-vous. Geliefde, ga in uzelf. Ga weer binnen uzelf. En begin uzelf te onderzoeken. Tot vandaag bent u nog steeds aan het stelen. Dat is slechte geest. U bent de zoon van God. U bent nog steeds aan het stelen. Quel esprit là qui t'amène à voler? Wat voor geest is dat die u leidt om te stelen? Wat voor geest leidt u elke keer om te doen? Of u blijft in de weg van de Heer. Of gaat u dan in de weg van Satan? Amen. Halleluja. God heeft u geroepen. Zodat u wandelt volgens zijn wil. God heeft u geroepen. Zodat u wandelt in zijn gerechtigheid. Amen. Amen. Et ça lui présenter. Dat is nu al gezegd. Het is bekend dat u perfect zult worden, maar u moet uw best doen. Ik kan niet iets van uw ogen wegnemen. Ik doe in mijn ogen. Ik praat ook met mijzelf. Want ik wil dat de Heer mij ook helpt. Geliefde, moet u nagaan tot vandaag. Geen enkele persoon die bij de Vader komt. Die in de hemel is met de Vader. Alleen Jezus Christus. Hij heeft wel de perfectie kunnen bereiken. Halleluja. Nous acclamons très fort pour Jésus. Jézus is de Heer.
Il n'y a pas un autre chemin. Er is geen andere weg. Il faut passer par Jésus. Hij moet door Jezus. Il va te façonner. Hij zal u Il repareren. va te préparer. Hij zal u voorbereiden. Tu seras présentable. En u zult goed te voorstellen zijn. Amen. Amen. Je vais vous parler de l'histoire des portiers. Ik zal u een verhaal van de kleinmaker vertellen. Le portier. Van de Le portier kleinmaker. fait quoi? Wat doet de Le klein? portier fait le vase. Wat doet C'est pas ça les hommes de Dieu. wat doet de pottenbakker? Hij maakt de vazen. Vase is een naam. En wie is de vas? Agile. En wie is dan de leem? Vase, il peut comme un vase. De vas om was te worden. Et où t'as ma belé? Het komt van de leem. Ma belé? Van de zand. Ma salé au vase. Ze maken dan een vas van. Yonanga doza ma belé. U en mij zijn dan deze leem. Donc où t'as ma belé? Wij komen van de aarde. Zamba salé sur ma belé. God heeft ons gemaakt met de Donc aarde. yemoko. Dus hij zelf, Ako comme ça un vase. hij zou van u een vas Le maken. vase yango. Maar die vas, C'est n'est pas dans la malade. het moet goed zijn. Et c'est n'est pas où mettre l'ensemble. Het moet ook in de Heer blijven. Het moet op de Heer Bien vrezen. aimé dans le Seigneur. Geliefd in de Le Heer. portier peut faire un vase. De pottenbakker kan Mais de ça, vas comment maken. vous appelez bien Dieu? Maar als hij ziet dat de vas niet goed Attends, is, on y wat gaat hij doen? Hij gaat Est-ce que vous verrez, het weer kapot maken om het weer te kunnen maken. Alléluia. Acclamons très fort pour le Seigneur. Thomas, tant que la mission Jérémie, Jérémie chapitre, Thomas, Jérémie, Jeremia 18, 1 à 10. 18, 1 tot 10. Donc on va sur toi. Wij zullen over alles praten hier. Ça c'est l'enseignement. Hein? Dat is het onderwijs. Jérémie chapitre 18, le verset 1 à 10. Jeremia 18, 1 tot 10. Jérémie 18, 1 à 10. J'ai lu la parole du Seigneur. Amen. Lève-toi et descends dans la maison du potier. Là, je te ferai entendre mes paroles. J'ai descendu dans la maison du potier et voici, il travaillait sur son tour, sur un tour, pardon. Les vases qu'il faisait ne réussissent pas. Comme il arrivait à l'argile dans la main du potier, il en refit un autre vase, tel qu'il trouvait bon de le faire. Et la parole de l'Éternel me fit adresser à ce mot. Ne puis-je pas agir envers vous comme ce potier, maison d'Israël, dit l'Éternel. Voici comme l'argile est dans la main du potier. Ainsi, vous êtes dans ma main, maison d'Israël. Soudain, j'ai parlé sur une nation, sur un royaume, d'arracher, d'abattre et de détruire. Mais si cette nation sur laquelle j'ai parlé revient de sa méchanceté, je me répands du mal que j'avais pensé lui faire. Et soudain, je parle sur une nation, sur un royaume, de bâtir et de planter. Mais si cette nation fait ce qui est mal à mes yeux et n'écoute pas ma voix, je me répands du bien que j'avais eu l'intention de lui faire. Parle maintenant aux hommes de Juda et aux habitants de Jérusalem. Et, pardon? Traduis, ok. Tout ce qu'on a. Passez le lito. Papa, vous l'avez sur Romains chapitre 9, verset. Parabole à portier. Wij zien hier de gelijkenis van de pottenbakker. God die u en mij heeft geroepen, zodat wij de perfectie kunnen bereiken. Want de perfectie komt van God. Dat is een openbaring. God wil van u een goede mens maken. God wil u goed voorstellen. Hier, Paul, laat ons deze gelijkenis zien. Hij zei van, hoe moet dan de pottenbakker zijn? Of moet hij klein zijn? Dus de pottenbakker is God zelf. Agile. En de leem
bent u en mij. Wij zijn de leem. Alors portier azui mabele. Dus de pottenbakker plakt de leem. En hij begint het goed te maken. En hij geeft alle kwaliteiten. Zodat het een vaas kan worden. Dus u wordt een vaas. Maar het is nog leeg. De dernière étape, c'est que les vases comme un honneur. Maar hij moet het een eervol vaas zijn. Alors portier sikoyo. Maar de pottenbakker, wanneer hij kijkt naar de vaas, en als hij ziet dat de vaas niet goed is, hij zal het weef kapot maken. Hij zal het vernietigen. Het is zoals wij kinderen van God. God is lui qui est le portier. Hij de pottenbakker. Hij neemt u de leem. Hij maakt u een persoon. Hij geeft u principes. Hij geeft u al de regels van het spel. Je moet dan wandelen volgens zijn regels. In zijn principes. Als u mij wandelt in de principes van God. Als wij niet in zijn principe wandelen, hij zal zien dat u een oneervol vaas bent. Als u een goede vaas bent, en als u goed netjes in de aanwezigheid van de Heer wandelt, God zegt dat hij van u een eervol vaas zal. God zal verheerlijkt worden in uw leven. God zal u zelf opheffen. God zal u opheffen. Maar het zal niet vandaag zijn. Maar het neemt tijd. Kijk, vandaag heel veel mensen zijn geroepen. De Bijbel zegt dat veel geroepen, maar weinigen zijn gekozen. Wij kunnen allemaal geroepen worden. Maar alleen God kan mensen kiezen. Dus de gekozen zijn de mensen die de Heer vrezen. De mensen die snel krijgen berouw wanneer ze iets verkeerd doen. Ze zijn geleid van de Heilige Geest, maar niet doen. Wanneer het kwaad wordt gedaan, zij vragen de medelijden van God. Mais même pas ça. Maar ondanks alles, God is de persoon van ons. Want God kent de God weet wie er komt. U kunt niet tegen iemand zeggen van u bent een zondaar. U bent zo. Non, Dieu connaît son cœur. Maar God kent de hart van ieder. God kent uw hart en mijn hart. God weet hoe u wandelt. En weet ook hoe de ander wandelt. Uw goede. Het best voor u is om met de Heer te wandelen en doe het goed in de aanwezigheid van God. Sinon tu seras détruit. Anders zult u vernietigd worden. Parce que la vengeance, want de wraak, ça vient que de l'Éternel. Behoort tot de Heer. Voilà. Vous allez à perfection. De werk van de perfectie. Vele mensen ze zijn net te lang in de kerk. Wij zien hun gelijk in de Facebook. Zij beginnen altijd prediken in Facebook. Nee, geliefde. Een klein fout, dan gaan ze weg van de kerk. Ze zeiden nou, in Facebook, niemand zal tegen mij zijn. Wees voorzichtig. Dieu nous voit tout. God weet alles. Dieu voit tout le monde. God weet alles, ziet iedereen. Wij verhinderen niemand om te gaan. Maar we moeten voorzichtig zijn. Vele mensen zijn ver van de kerk gegaan. Voor klein probleem gaan ze weg van de kerk. Zodat ze hun eigen naam gaan maken. Er zijn zoveel kerken op Facebook. Demeurez-nous ensemble. Geliefde, laten wij samen blijven. Laat de pottenbakker u maken. Dus u wilt geen correctie. U wilt niet dat mensen u helpen. Voor klein ding gaat u weg. Voor klein probleem bent u al weg, bent u al boos. Nee. Wij moeten elkaar helpen. Er is een vers die zegt. Ephésiens chapitre 4. Efesiërs 4. Le verset 17 à 32. Vers 17 tot 32. Qu'il ne sorte de votre bouche aucune mauvaise parole qui serve à l'édification et communiquer une grâce à ceux qui l'attendent. Que la parole de Christ demeure en vous dans toute sa richesse. Instruisez-vous, exhortez-vous en toute sagesse par des
répétitions et par des hymnes et par des cantiques. Alléluia. Amen. Dus wij moeten elkaar helpen. Exhortez-nous les uns les autres. Wij moeten elkaar vermanen. Geliefde, ga gelijk ook geen beslissing nemen om weg van de kerk te zijn door iets kleins. Als u een dienaar van God bent, u bent al in de kerk. Ook al bent u aan het prediken op Facebook, geen probleem. Vele mensen, zij willen niet eens geholpen worden. U bent nog niet eens maar u zult u zult schadelijke dingen doen. Est-ce que Dieu t'a appelé? God is u geroepen. Est-ce que Dieu t'a appelé? Heeft God u geroepen? Appelé en Zambé la plaquette. De roeping van God is geen grap. Faut Zamba réparer. God moet u repareren. Hij is de réparateur de brèche. Hij is degene die Zambé a façonné. Mogen God u een vraie vase. zodat u een echte was kunt zijn. En dan pas zou u God voorstellen. Amen. Amen. Je vais vous parler Moïse. Ik wil tot ons vertellen over Mozes. Moïse n'était pas parfait. Mozes was niet perfect. Moïse azalaki mutu moko avandaki na mboka ya akolaki l'Égypte. Mozes was iemand die opgegroeid was in Egypte. Hij had alles gekregen wat hij kon krijgen in Egypte. Hij kreeg instructies en ging ook naar de dingen van astrologen. In Egypte. Maar God heeft Mozes geroepen. En God heeft grote dingen gedaan in het leven van Mozes. In het boek van Handelingen. Le verset 7. Handelingen vers 7. 7, 20 à 38. Tokatanga mote. Nambolobela la bisobo et to comprendre nango. Acte chapitre 7. Handelingen 7. Le verset 20 à 38. 20 tot 38. Nakolobana Moussa Nzambe papa Samuel tangela bisoka le verset 35. Ik zou vragen aan papa Samuel om vers 35 te lezen. En we spreken hier over de roeping van Parce que la perfection c'est un appel. Want de perfectie is een roeping. Pour aller vers la vocation. Om te gaan naar uw roeping. Pour aller atteindre une but de la vocation céleste. Om te gaan bereiken wat u bent geroepen voor de hemelse gewesten. Voor de Heer. Alors Dieu a appelé beaucoup de gens. Dus God heeft veel mensen geroepen. Et ben là il y a pas tout ma comprendre qui ma cambié en Zambé. Vele mensen die de dingen van God hebben begrepen. Zij vreesden God. Alors tu peux exemple, il y a portier. Dus waar gaat het? De portier is de pottenbakker is God. Ma belle est au vase, la libi somoko. De klein zijn wij. Sokio, quand même la portier, tant moli bien. Als u samen met vase wandelt goed. Vase voilà comme un vase d'honneur. Bent u een lege vase, dan zult u een vase worden, want de Heer u zoekt. God zal zich verheerlijken in uw leven. Papa, tu donnes verset 35. Wij lezen vers 35 van Handelingen 7. Magnifique. Actes des Apôtres 7, verset 35. Au-delà, on a 20 à, contexte, on a 20 à 38. Mais tu as 35. 35, hein? C'est Moïse. Il avait régné en disant: qui t'a établi chef et juge? C'est lui que Dieu envoya comme chef et comme libérateur avec l'aide de l'ange qui lui était apparu dans les buissons. Amen. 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 Nani, Moïse, Nani a établi aux à la ministre de Dieu. Ze zeiden tegen Moïse: wie heeft u leiding op ons gezet? Wie heeft u gestuurd op de mandat? Wie heeft u de bevel gegeven? Wie heeft u deze bevel gegeven? Il faut que Dieu lui-même te donne un mandat. God zelf moet de bevel geven. Il faut que Dieu lui-même a préparé. God zelf moet u voorbereiden. Mozes, degene die geboren was in Egypte. Maar toen Farao al de jonge mannen wou vermoorden.
Die moeder van Mozes had geen keus, maar hij is Mozes laten ontvluchten en hij is hem in de water gezet. Et famille à Pharaon, Tomoisi. En de dochter van Farao die ook in het water was. En daar hebben ze Mozes gezien in een mand. Al die tijd dat ze met Mozes waren. Ze hebben Mozes gebracht met hun en opgevoed. Mozes groeide in Egypte. Mozes had al de wijsheid van Farao. Mozes was ook in de hekserij van Farao. Mozes was ook in de magie van Farao. Maar wat vertelt de Bijbel? Omdat hij iemand was die afgezonderd was. God had hem nodig. God moest hem tegemoet komen. Zodat hij hem de bevel kan geven. De Bijbel zegt, Mozes in Egypte, hij was 40 jaar in Egypte. 40 jaar. In de slechte daden. Cela veut dire, Dieu n'appelle pas le parfait, mais il appelle les imparfaits pour pas comment va parfait. Dat wil zeggen dat God roept niet de mensen die hij was gekomen om de zondaars te redden. Vele mannen van God. Ze waren ook kwade mensen, die waren ook in de hoererij. Want God had een missie voor hun. Toen God hun heeft geroepen om hun te repareren. Omdat hij is de hersteller van de mensen. Mozes was te lang in de magie van Farao en de slechte dingen. 40 ans. Gedurende 40 jaar. Wat was daarna gebeurd? Mozes zag de Hebreeën. Zijn broeders. Ze waren bestraft. Ze waren geslagen. En Mozes was boos. Hij heeft een van de Egyptenaren vermoord. En zo vluchtte Mozes. En toen Mozes was in Midian. Bij Jethro. En toen hij daar was bij Jethro. Hij heeft de roeping niet gelijk gekregen. Hij ging niet gelijk de Heer dienen. Mozes was daar. Hij was aan het werken in Midian. Hij was aan het zorgen voor de schapen. En hij had altijd leiding in zijn leven. Il a fait aussi 40 ans. En daar was hij ook 40 jaar. Combien? 40 ans Égypte. Hoeveel in totaal? 80 jaar. Het werk van God is niet van. In één keer bent u al pastor. Donc il y a un processus de brisement. Dus er is een groot proces. Quand on parle de brisement, on voit Naman. Er is een proces dat God u voorbereidt. Naman, pour accueillir la maille, ça la parle combien? 7 fois. 7 fois, c'est un signe de perfection. Alléluia! 7 keer is perfectie. 7 fois, dat is signe, il y a perfection. De cijfer 7 is de cijfer van perfectie. Amen. Chiffre 4. Chiffre 4. En de cijfer 4 la présence du Seigneur is de aanwezigheid van de Heer. Chiffre aux eaux franchir le désert. Amen. Alléluia. Jésus a franchi le désert. Jezus Christus pour abandonner sala na yesengela ale 40 ans. Hij ging door de woestijn. 40 jours. 40 jours. Dus 40 dagen. Chiffre nini? Chiffre 4. Alléluia. Les autres ont combien? Les 14, les 13. 1 plus 3 égale, hein? Alléluia. Il y a la présence de Dieu parmi nous. De aanwezigheid van Dieu va te libérer. Dieu va te faire un homme. Dieu va te restaurer. Dieu va te réparer. Tu as beaucoup pris. Tu as beaucoup manipulé. Tu as beaucoup critiqué. Pas critiqué yo. En mensen hebben ook bekritiseerd dat u iemand van zonde bent. Maar laat me vertellen, er is één man. Souverain sacrificateur. Dat is de hoofdpriester. Jezus Christus. Il a donné sa vie pour toi. Hij is zijn leven gegeven voor u. Hij is daar om u te bevrijden. Maar ik vertel u, er is een naam Jezus Christus. Jezus Christus zal opstaan. Hij is daar voor u.
Hij zal uw leven verhelpen. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefd in de Heer. Moïse 80 ans, tu bien? Mozes 80 jaar hebben wij gezegd. 40. 40 plus 40. Hij was altijd in de woestijn aan het doorgaan. L'homme de Dieu, car elle est l'autre comme pasteur. En nu, man van God, alleen één dag bent u gelijk pastor. Ce qui peut avoir une bonne pasteur. Maar het kan ook zijn dat u snel geroepen bent. Lentement. Maar als u voor snel geroepen bent, ga langzaam en zeker. Ga langzaam en zeker. Daarom zien wij zoveel schande in de kerken. Wij zien dat de mannen dingen doen, ze trouwen zomaar. Want dat komt omdat ze te snel gaan. Dus dan kunt u dat niet bekroond worden. En het kan niet bekroond zijn als hij de regels van de spel niet doet. Is er iemand die luistert? Luisteren jullie? Zijn van het begrijpen? Dat wij klappen voor de Heer Jezus Christus. Papa. Papa Makola. Tu sais, vous avez prêt la finale. Er is te veel geleid, er is heel veel beproevingen meegemaakt. Ga door. Tu vas atteindre ta perfection. U zult de perfectie bereiken. Bien-aimé dans le Seigneur. Geliefd in de Heer. La parole nous dit. De Bijbel l'Église ne sera pas enlevée sans arriver à atteindre la perfection qui était en Christ Jésus. De kerk zal niet opgenomen worden zonder de perfectie te kunnen bereiken die Jezus was. Non, présentez-nous Jésus. Est-ce que tu as le modèle de Jésus? Est-ce que tu manges comme l'agneau? Est-ce que tu acceptes les choses de l'agneau? Neemt u de dingen van het lam. Alléluia. Amen. Voor enkeling ding bent u boos. Ja, geen probleem. Wij worden maar u moet dan terug. En dan weet je dat u niet te lang boos moet zijn. Alléluia. Amen. Applique-toi. Dus geliefde, laat de geest van het lam in u zijn. Dus laat het lam met u zijn. Moïse est sauvage. Mais Dieu l'a brisé. Dieu l'a brisé. Dieu l'a brisé. Heeft hem verbroken. 80 ans, elle est qui voit. 80 jaar daarna. Daarom kon hij niet in de Kana komen. En het astrologue, magicien, ngangandoki. Hij was in de magie, in de dingen van het. Dieu a besoin de ces gens-là. Dieu va les façonner. En God is zo nodig en hij zal het veranderen. Oh, je bent prostituee. Laat die persoon. Présentez la personne Jésus-Christ. Geliefde, laat die persoon Jezus Christus zien. Zeg tegen die persoon als je gered worden. Als je Jezus Christus volgt, zult u gered worden. 80 ans déjà. 80 jaar. Et puis, Dieu maintenant il a appelé. En Mozes riep hem. Bouchon Adam. In de doornstruik. Moïse. Mozes. Moïse. Mozes. Moïse. Mozes. Moïse approchait. En Mozes naderde. Ôte tes sandales. En de Heer zei. Parce que Nzambe a montré que Moïse. Want God zei in Mozes. Dat er waren heel veel slechte dingen in hem. En priester kan niet in de aanwezigheid van God komen. Hoe hij is. Amen. U moet alles de slechte is wegnemen van uw leven. Wanneer wij in de aanwezigheid van God zijn. U moet een persoon die goed voorbereid zijn. Er zijn vele mensen in de kerk zijn. Maar blijf het slechte doen. De mond die u heeft is om de Heer te prijzen. Maar u de slechte dingen met uw mond. Halleluja. Amen. Mozes was geroepen door God. Neem uw sandalen weg van uw voeten. En God heeft hem de missie gegeven. Om terug te gaan naar Egypte. Il a fait encore 40 ans. Hij moest weer 40 jaar van voorbereiding meemaken. Totaal hè? 120 jours. En in totaal 120 jaren. 120 ans, chiffre 12. 120 jaar, dus cijfer 12. Alléluia. Halleluja. Chiffre d'accomplissement. Amen. Cijfer van de vervulling.
Dieu est bon. God is goed. Zambe na yo ata bien. Uw God is goed. Dus Mozes kreeg de missie om de kinderen van Israël te gaan bevrijden. Al die tijd die Mozes heeft meegemaakt, was de tijd van dat de Heer heeft spreken. In het werk van God, God roept u, we gaan niet te snel. Zeg God, help mij. Alleen kan ik het niet. Daarom zien wij de mensen die snel gaan. De mensen die niet door God geholpen worden. Wij zien heel veel schade. Wij zien heel veel schade. Dat de kerken worden verdiend. Dat de huwelijken worden verdiend. Deze zijn valse dingen. Zij gaan daar dingen voor geld doen. En deze mensen zijn in de categorie van Gehazi. Halleluja. Amen. Moïse était astrologue, magicien, mais Dieu l'a préparé. Mozes was ook een astroloog en een magier, maar God heeft hem geroepen. Voilà la perfection, c'est un processus. En dat is de perfectie, is een proces. God heeft u geroepen. Mais essayez-la suivre ma règle. Maar u moet de regels volgen. U moet wandelen volgens de principes van God. Al de kwaad dat u deed. Al de kwaad dat u deed, moet u niet in de kerk doen. Laat me vertellen. Sois parfait dans ton église. Wees perfect in de kerk. Zala parfait dans l'église na yo. Wees perfect in uw Zala kerk. parfait pe na bomo na yo. Wees perfect in uw leven. Zala veut dire tambola malam na bomo na yo. Wandel goed in uw leven. Tambola malam na église na yo. Wandel goed in uw kerk. Sois parfait dans ta famille. En wees perfect in uw familie. Zala bien na libota na yo. Wees goed met uw familie. Biloko ni tout ça et vous permettre de Nzambe agir. Er zijn bepaalde dingen die wij l'enlèvement ne viendra pas comme ça. En de opname zal niet gebeuren zo. Il faut que tu suives le modèle à Jésus-Christ. Wij moeten Jezus volgen. Marchez dans la crainte de Dieu. Tout en la crainte na sanctification. Laat wij wandelen in de vrees van de Heer en in de heiligheid. Moïse était justifié. Mozes was gerechtvaardigd. Façonné. Hij was préparé. Hij was voorbereid. En God zegt nou, je bent u klaar. Ga, Mozes ga. Va en Égypte. Ga terug naar Egypte. Ga terug naar Egypte. Maar Heer, hoe kan ik dat doen? Wat zal ik zeggen? Als Farao hij zal mij vermoorden. De eerste Farao was al lang dood. Maar deze anderen die waren gekomen. Moïse était prince en Égypte. Mozes was een prins in Egypte. Comme il était façonné, préparé. Maar omdat hij voorbereid was door de Heer. Hij vreesde niet meer. God zei, ik zal met u zijn. Qu'est-ce que je dirai à ce peuple? Wat zou ik tot deze volk vertellen? Zeg tegen hem dat de God van Abraham, Isaac en Jacob heeft u gestuurd. Est-ce que c'est fini? Is dat alles? Non, celui qui s'appelle je suis t'envoyé. Zeg tegen hem, de hem die heet ik ben, heeft u geroepen. Bien-aimé, si Dieu t'a préparé, als God u is voorbereid, tu vas faire la volonté de Dieu complètement. Amen. U zult volledig de wil van God doen. Tu ne peux pas aller à Jérusalem, à Samarie, et à Samarie ou à Judée sans commencer à Jérusalem. U kunt niet gaan in Samaria en ergens anders zonder te beginnen in Jeruzalem. Il faut, toi-même tu es Jérusalem, tu te prépares toi-même. U bent in Jeruzalem, u moet uzelf voorbereiden. Pour aller à Samarie. Om te gaan in Samaria. Om anderen te helpen, moet u zelf voorbereiden. U moet goed zijn eerst. Om te gaan heel ver in op de wereld. Wat is dan heel ver in de aarde? Wat is de einde der aarde? Bangladesh, non. Nee, geliefde, is niet waar u denkt. Er is bij de dronkenschap zijn. Bij de prostitutie. Er zijn bij de mensen die God niet kennen. Er is bij de mensen die God niet kennen. En dat is de einde der aarde. De mensen die God nog niet hebben gekend. Maar voordat u bij hen komt, u moet iemand die God al heeft voorbereid. Alléluia. Amen. Oui, parlez-nous de l'apôtre Paul. Wij praten over apostel Paulus. Apôtre Paul. Apostel Paulus. Hij kon de evangelie niet verkondigen. Zonder dat God hem prepareerd. Zonder dat God hem had voorbereid. Apôtre Paul. Apostel Paulus. Die theologie is
bij de Gamaliel. Mais Nzambe a benga. Maar God heeft hem geroepen. Apôtre Paul avait déjà une notion théologique, il y a parole de Dieu. Apostel Paulus wist al de woord van God. Mais elle a puissance. Maar hij had de kracht nog niet. Hij had alleen de Heilige Geest nog niet. Hij was iemand die de kerken ging achtervolgen. En hij ging mensen in de kerken verwoesten. Wat was er aan de hand? Maar omdat God hem nodig had, geliefde, u die denkt dat u onnuttig bent in de aanwezigheid van God. Maar u bent nuttig voor God. Wanneer God u zou roepen, God zou klaarmaken. Apostel Paulus, toen God hem had geroepen. Actes des Apôtres chapitre 9. In het boek van Handelingen 9. Le verset 15. Vers 15. 15 et 16. 15 tot 16. La Bible nous dit quoi? Wat zegt de Bijbel? Tot dan die verset biblique voilà bas. Laten wij lezen. Acte 9. Handelingen 9. 15 à 16. 15 à 16. 15 tot 16. Je lis la parole du Seigneur. Actes des Apôtres 9 à partir du verset 15 jusqu'à 16. Il est écrit: mais le Seigneur lui dit: va, car cet homme est un instrument que j'ai choisi pour porter mon nom devant les nations, devant le roi et devant les fils d'Israël. Et je lui montrerai tout ce qu'il doit souffrir pour mon nom. Amen. Hein? Amen. Voilà, Nzambe a préparé qui apôtre Paul. God is de apostel die een slechte persoon was. God heeft hem een mis gegeven. God heeft hem voorbereid. Want hij was een oud verkoper van God. U bent nuttig voor God. Wanneer God u roept, het is om u recht te maken. U die bent geroepen door God. Omdat u door God geroepen bent. Wandel in de vrede. De kwade dingen die u deed, doe het niet meer. Wandel niet meer zo. Begin nu te doen wat het goed is in de aanwezigheid van God. En God zou u helpen. En in de perfectie is ook het moment dat God u brengt. God heeft al deze mensen gebroken. Naaman was ook gebroken in de aanwezigheid van de Heer. Zodat hij genezen kan worden. Wat is melats? De melats vandaag is de zonde. Hoe kunt u God dienen en u bent nog steeds in de kwade dingen? Als u God dient, doe ook de goede dingen. Ça, c'est le service de la perfection. En dat is het werk van de perfectie. 1 Pierre chapitre 5, le verset 10. Is Petrus 15. Tot clôturer. Om te beëindigen. Laten wij klappen voor de Heer Jezus. God die ons is geroepen, zou u perfect maken. Hij zou u een goede mens maken. Hij zou u versterken. En dan u zult een sterk fundament zijn. Ce n'est pas moi, ce n'est pas les hommes de Dieu, mais c'est Dieu lui-même qui a dit. Het is geen mens die dat zal doen en die heeft gezegd, maar het is God zelf. Toi qui plais, toi qui les gens te critiquent. Puisque les gens parlent mal de toi, Dieu est en train de t'utiliser. Puisque les gens sont en train de te critiquer, Dieu est en train de te préparer. Puisque les gens sont en train de t'abaisser, Dieu va t'élever. Puisque les gens sont en train de te dire, toi tu n'as rien là. Mensen zeggen dat u niks Tu seras vase d'honneur. U zult hem eervol
vast worden. En God zal belangstelling brengen in uw leven. Amen. Amen. Tu deviendras inébranlable. U zult dat Au nom de onkoopbaar zijn. Au nom de Jésus. Demain, nous parlerons sur les étapes qui nous amènent vers la perfection. En morgen zullen wij praten over de stappen die ons brengen naar de perfectie. Les étapes, oui, une étape qui nous amène vers la perfection. De stappen, één stap die ons neemt naar de perfectie. Et te reparler aussi un lien qui nous amène vers la perfection. En we zullen ook praten over de plaats die u naar de perfectie kan brengen. Wat kan u naar de perfectie brengen? Wat kan u doen dat u in de perfectie komt? Wat kunt u helpen om in de perfectie te zijn? Alléluia. Amen. Dat zullen we morgen bekijken. Papa, nous allons. Amen. Amen. Donc, l'objet de comprendre l'étape morgen zullen wij de derde stap begrijpen. L'étape qui nous amène vers la perfection. De stap die ons brengt naar de perfectie. Le lien. En de plaats. Et bien, Seigneur, Seigneur. C'est pour ça la Bible dit, c'est pas tout ce qui dit Seigneur, Seigneur, entrons dans le royaume des cieux. De Bijbel zegt niet iedereen die zegt hier zou naar de hemel gaan. Seigneur, Seigneur. De mensen die zeggen hier. Binnen hun hebben ze slechte dingen. Maar we zullen dat morgen begrijpen. Est-ce que pour is omdat u geen is omdat u naar de kerk is omdat u niet zondigt is omdat u niemand beleeft is omdat u niet in de ontucht valt. Daarom bent u in de perfectie. Wij zullen begrijpen wat voor verbond, wat voor stap moet je volgen. Wij zullen dat morgen begrijpen. En wij zullen bidden. De geest die u leidt om elke keer te doen. De geest die u leidt om te zeggen. De geest die u leidt om elke keer terug te keren. De geest die u leidt om in de ontocht te gaan. De geest die u leidt om iedere keer bos te komen. Wij zullen morgen bidden. En deze geesten zullen uw leven verlaten. Wij zullen de koninkrijk van God roepen. En God zal de controle nemen in uw leven. Amen. Laat wij klappen voor de Heer. Mogen God u zegenen. Salela
Hey!
Dank de Heer waar u bent. Hij die de Alpha en Omega was. Begin en het eind. Hij die de afspraak was voor ons allen. Verhef zijn koninkrijk den Heer. En laat de dag van morgen in zijn handen. Dat hij morgen ook met ons zal zijn. Laten we allen bidden in de naam van Jezus. Merci parce que ta présence était là parmi nos yeux. Merci Seigneur parce que tu as versé la joie dans nos cœurs. Merci Seigneur parce que tu as touché le cœur des siens. Merci Seigneur parce que tu as amené la restauration dans la vie de quelqu'un. Merci pour ce que tu as fait pour nous. Nous sommes vraiment reconnaissants de te rendre gloire et honneur. Je sais que ce n'est pas fini. Tu étais avec nous aujourd'hui. Sois avec nous demain. Car je recommande de mettre entre tes mains. Ma prière est que Seigneur, que tous tes enfants soient bénis. Bénis mon frère qui était là. Bénis ma soeur qui était présente. Père, continuez à restaurer leur vie. Continuez à marcher dans la vie de tout et chacun de nous. Continuez toujours à nous assurer l'assurance de la sécurité. Continuez toujours à se glorifier dans la vie de tout et chacun de nous, Dieu. Je te dis merci. Parce que tu as tout pris contrôle, Seigneur. Merci pour tout ce qui a été passé dans ce lieu. Que laisse la gloire, l'honneur te revienne, mon Dieu. Je recommande le retour de tes enfants en de tes enfants. Marche avec eux, Seigneur. Rentre avec eux dans la paix du Seigneur. Ceux qui n'ont pas laissé la paix dans les maisons, qu'ils trouvent la paix au nom de Jésus. Et notre demeure, je recommande entre tes mains. Dispose-nous les moyens afin que nous reviendrons encore dans ce lieu pour te rendre gloire dans le nom de Jésus.